Gisteren stond ik nog in deze winkel. Ik maakte de manager uit voor homo. Hij gooide me daarom uit de winkel. Dus ik diende een strijk in bij de winkelketen vanwege auteursrechtinbreuk. Hij had namelijk games in zijn winkel staan. Dat had verder niks met elkaar te maken, maar de volgende dag was de winkel al gesloten. Zou dit echt gebeurd zijn, dan zou de hel losbarsten. Dan zouden er al lang kamervragen zijn gesteld. Dit is onacceptabel. Op YouTube gebeurt het echter regelmatig, door middel van het systeem van het strijken van kanalen. Strijk! Lang heb ik getwijfeld om dit YouTube-kanaal te starten. Na 11 jaar misdefinitie heb ik genoeg ervaring met haters om te weten dat ze alles doen om je kapot te maken. Het begint met negatieve reacties. Daarna beginnen ze te schelden, te intimideren en te bedreigen. Totdat ze mijn vriendin begonnen te stalken en ze daardoor de benen nam. Ze hebben regelmatig mijn werkgevers gebeld met laster, zodat ik keer op keer mijn baan verloor. Wat mij op de been hield was het idee dat ik altijd het goede heb gedaan. Dat ik me aan de wet hou en dat ze dus nooit de website kunnen laten verwijderen. Op YouTube kan het echter wel. 3 strikes en je kanaal wordt zonder pardon verwijderd. Ik wil het niet hebben over de kinderachtige ruzies binnen de YouTube-gemeenschap. Ik bespreek 10 redenen waarom het strijksysteem niet deugt. 1. Anoniem. Een anoniem formuliertje invullen kan blijkbaar genoeg zijn om een kanaal te laten strijken. Die drempel is veel te laag. Dat maakt het wel heel erg makkelijk voor haters. 2. Geen controle. Identiteit. De identiteit van de klager wordt niet gecontroleerd. Iedereen kan zich voordoen als een persoon of bedrijf die de auteursrechten bezit. Dat heeft verder ook geen consequenties voor de klager. Dit kan makkelijk voorkomen worden door te eisen dat de klager zich bekend maakt en geen formulieren te accepteren die bijvoorbeeld vanuit anonieme IP-adressen worden gepost. 3. Geen controle. Copyright. Er wordt niet gecontroleerd of de beschuldigingen wel waar zijn. Het belangrijke principe dat je onschuldig bent totdat het tegendeel bewezen is, geldt niet voor YouTube. Het formulier invullen is voldoende. Als de klager jou beschuldigt, dan heb je het gewoon gedaan en wordt de inhoud verwijderd. Er wordt niet gecontroleerd of hij wel over het auteursrecht beschikt. Er wordt niet gecontroleerd of zijn privacy in het geding is. Er wordt gewoon van uitgegaan dat de gebruikersvoorwaarden zijn geschonden zodra het formulier wordt ingediend. 4. Geen contact. Heb je een conflict met iemand, dan is het logisch dat je contact met hem opneemt. Misschien heb je het verkeerd begrepen. Misschien is er sprake van een misverstand dat heel makkelijk kan worden opgelost. Maar YouTube dwingt dat niet af. Er wordt meteen een hele strenge procedure gestart met strikes en het verwijderen van video's. 5. Grote kanalen. Een groot kanaal dat 5 jaar lang geen overtredingen begaat, wordt net zo makkelijk gesloten als een klein kanaal dat net is opgericht en alleen maar illegale dingen doet. Je zou toch verwachten dat YouTube bij een groot kanaal, waarin veel geïnvesteerd is en die al jaren bestaat, toch wat zorgvuldiger te werk gaat. 6. Tijdsduur. Het meteen verwijderen van video's is bedoeld om de schade voor de rechthebbende niet onnodig te laten oplopen. Maar als een video al maanden of jaren online staat, dan maken een paar dagen extra ook niks meer uit. Ik vind dat als een video een paar weken oud is, het per definitie niet meer gestrikt of verwijderd mag worden. Dan ga je maar naar de rechter. 7. Ernst. Er wordt totaal geen rekening gehouden met de ernst van de overtreding. Een kanaal met 1000 video's waarvan slechts een paar seconden materiaal van een ander wordt net zo makkelijk verwijderd als een kanaal waar alleen maar auteursrechtelijk beschermd materiaal op staat. 8. De wet. Je wettelijke rechten worden volkomen genegeerd. Je hebt het recht op vrijheid van meningsuiting en ook het fair use principe is van toepassing. Je hebt het recht om te citeren en commentaar te leveren en je mag daarbij beelden laten zien. Maar dat is blijkbaar veel te ingewikkeld voor YouTube. 9. Willekeur. Het systeem wordt willekeurig toegepast. Er zijn mensen die jarenlang wegkomen met de meest grove overtredingen, terwijl je ook grote kanalen hebt met 500.000 abonnees die worden verwijderd om één kleine lullige video. 10. Counter notificatie. Krijg je meerdere strikes, dan kan je kanaal binnen een dag verwijderd worden. Dien je een counternotificatie in omdat het onterecht is, dan kan het soms maandenlang duren voordat je je kanaal weer terug hebt. Vaak komt je kanaal niet eens terug. Degene die een valse claim heeft ingediend, wordt daarvoor nauwelijks gestraft. Terwijl een groot kanaal dat jarenlang aan investeringen heeft gedaan, door zo'n klein lullig geintje alles kwijt kan raken. Een kanaal is eigendom. Het is iemands levenswerk. Er wordt veel tijd, geld en energie ingestoken. Het zou bij wet verboden moeten worden om dat te verwijderen. Nederland kent een veel betere regeling met de notice en takedown. De klager moet eerst contact opnemen met de website. Komen ze er niet uit, dan kan de provider eventueel bemiddelen. Maar deze mag inhoud alleen maar verwijderen die onmiskenbaar onrechtmatig is, dus overduidelijk illegaal. Is dat niet het geval, dan moeten beide kemphanen naar de onafhankelijke rechter. YouTube moet echt iets veranderen, want de gemeenschap pikt het niet langer.
Het straaksysteem is ooit bedoeld om de echt illegale dingen aan te kaarten. Maar professionele videomakers die doen dat niet. Het is onacceptabel dat hun levenswerk vernietigd wordt door een klacht van een anonieme hater.